Al 10 jaar is het dé vraag dat verschillende ministers en staatssecretarissen hem of haar op ruggen had. Maar er nou wol of net naar gasboord worden onder het waard bij ten aard. In het dorp is intussen helemaal klaar met die vraag. Ja. Door tien en nou, daar maak ik me al totaal met druk om. Dus ja, shit wel. Ja, ze zeggen nog voor het eind van het jaar, net, zei de minister. Een slagje door het dorp smiet 2 reacties op. De rest van de mensen wil net voor een microfoon reageren. En misschien is dat wel logisch ook, want het wordt al zo lang dat Den Haag nog altijd geen beslissing naam heeft, zorgt het ook bij het dorpsbelang voor cynisme. Nou, de laatste keer dat Sophie Hermans hier geweest had, het had echt heel duidelijk zijn. Kom eens een keer met een beslissing, want wij worden een beetje wurgen van, wij niet alleen, de naam wordt er wurgen van en elke nier die erbij wil lutsen is. Kom een keer met een en dan zei ze van ja, voor de ierwisseling, dat de week zo brutaal was, dan ga ik vragen van welke ierwisseling. Voor Duurken is het simpel. Belofte maakt het schuld. Daarom moet er, linksom of rechtsom, een definitief besluit op tafel komen. Men moet nog eens een keer zeggen van het gaat terug of het gaat net terug. En net weer terug zo, nee, kom maar een besluit. Dan weten we waar we daar binnen. En dat hebben we in elk oorlog zijn waar we mij zitten van kom eens een keer bij een besluit. En dat gaat de naam wil het ook weten, elke keer wil het weten. Komt er nou wol of geen beslissing over de gaswinning bij ten aard? De minister het zijn van wol voor 1 januari. Heel even afwachten je dus nog.